Goedendag. Wij zijn van Omroep Friesland van Heer en wij vregen u zo. Ik doe even in gebed in, mevrouw. Oh, prima. Terwijl ik niet op camera natuurlijk. Nou. Goedemiddag. Goedemiddag. Laten we eens even overnieuw beginnen. Ja, maar wat hing het er bij jou op de bank? Ja, ik heb dingetjes aan de muur hangen. Mooi we dat zijn. Waarom het hem dat zijn? Nou ja, wij zijn nieuwsgierig hoe het bij jou er thuis uitziet. Nou ja, zoals het eruit ziet. Dat betekent. Ja, dat klopt. Ik gok een Feyenoord sjaaltje of iets met kap. Nou ja, het heeft er wel wat van, hè? Ja, ja. Dus ja, nee, klopt. Nee, ik werk bij de dierenambulance en dierenambulance Friesland. Ja. En ja, daar ben ik ook druk mee bezig. En hebben jonge vogeltjes, hebben jonge katten, dat soort dingen. Dus ja, we hebben wat te doen, zeg maar. Ja. Dus... Maar die bank, dat bloot een geheim. Pardon? Maar die bank, wat er boven hing, dat bloot een geheim. Oh, je mag wel even kijken hoor. Ja, kom maar even door de richting even zijn. Ja, maar wel even, hè. Ja, maar wel even zien wat er in binnen steeds, hè. Ik weet niet, mijn haar die zit ook niet helemaal best. Ja, dan moet die dan ook nog even naar beeld, hè. Ja, de dierenambulance. Dat is eigenlijk wel het belangrijkste van allemaal. Ja, wat heel maar dieren. Van vroeger aan ben ik al bij Kids for Animals komen. Toen kon ik eindelijk mijn droom verwezenlijken om dieren te redden. Dus dat is eigenlijk, ja, eigenlijk een beetje mijn passie. Dat is echt mijn ding. Ik hou van dieren, ik hou van natuur. Ik woon hier niet voor niks natuurlijk. Prachtig mooi hier. Dus dat, ja, dat is eigenlijk wel een beetje zo. En hoeveel van die dieren heb je in de huis, van die beesten? Ik heb zelf twee katten. Nou ja, ik ken u met nemen achteren. Ik kan u zo een beetje zien wat ik doe. Dat is misschien ook wel interessant voor de kijkers. Dit is het spul voor de dierenambulance Friesland. Allemaal. Hier liggen de dode dieren. Dode katten die mogen we afleggen. Die weer terug naar huis gaan. Dus afleghoek. Dus ja, zo doen we dat een beetje. Maar is dat net een heel gek idee dat er nou in die vriezer al je dieren katten liggen? Nee, voor mij niet. Nee, hè? Ik leg ze ook af. Dus ja, op een gegeven moment die ontwikkelen daar skills voor. Ja. Ik ben een tasjes voor op de markt met goodiebags voor de meesters. Nou, je liggen het waar. Dus... Die heb je zelf ergens oppikt. Ja, dit zijn waterkatten, die ben verdronken. Dus dan, als er een eigenaar zich meldt, dan haal ik ze eruit en dan leg ik ze af. En dan netjes met een kaartje erbij, dat soort dingen allemaal. En dan brengen we hem terug naar de eigenaar. Dat, ja, het is ja, wat iemand anders niet wil doen, dat doe ik wel. Dus ja, dat is het eigenlijk zo een beetje, wat ik hier een beetje doe in Isbrechten.